bad boy. Dre Peter Soetremung heeft de gezegende leeftijd van 6 keer 11 jaar. Amuseren duidt hij zich overal, maar het allermeeste toch met de vastelovend. Met de optocht is niks te gek. Gewoon niks met een optocht. En dan doe ik al 40 gelopen voor met als terras. Dan hebben we voor een schulkesbio's, een tuffelkes, met een pot hering en bloemkes en een toffelkletje. En dan gaan we in de optocht naar de optocht kijken. Hè. Kijk, komt hij Dre u ook zo bekend voor? Wat doe je die, wat doe je die, wat doe Ach je ja, die stop maar. dan? Dre wordt vroeger lid van de zanggroep De Macheus, waar hij zelfs met het LVK heeft met gedaan. Al werd hij wel eens verwacht met een andere BN'er. Een paar jaar geleden stond een vrouw aan de bar. Die zei, kunt u mij, meneer, moet eens gaan vragen, ben u soms Joep van het Hek? Ik zeg, nee, ik ben Dre aan de Hek. Dre maakt toch get met de vastelavontuur. Maar helemaal nuchter natuurlijk. Plezier maken, goed eten, goed drinken, niet zaad werden. Volgens vriend Leij zit de leefde voor de vastelavond bij Dre letterlijk tussen de oren. Heb je het gezicht van de man net gezien? Zo'n groot gezicht, daar hoort zo'n groot plezier bij, dat wilt je gar niet weten. Tenminste, geen 24, maar 28 uur per dag viert hij carnaval.